worship Jesus. Laten we de Heer aanbidden. It doesn't matter where you are, just worship Jesus. Maakt niet uit waar je bent, aanbid de Heer. You're in the toilet, In het toilet, in your sleeping room, in de slaapkamer. maybe somewhere under the carpet, I don't care. God is omnipresent. De Heer is overal He's aanwezig. not just in a church building. Hij is niet alleen in het kerkgebouw. No, God is here, my friend. Maar God is ook hier, mijn vriend. And He sees everything. En hij ziet alles. And He knows everything. En hij weet alles. About you. Over u and me. en ik. Hallelujah. Halleluja. God bless you. God zegen u. Amen. Amen. En in Nederland praten we niet meer over deze dingen. We don't talk anymore about the purpose of life. We praten niet meer over het doel van het leven. We're always in the moment. We zijn altijd in het moment. We try to create our own lives. We proberen onze eigen leven te creëren. We don't want to die anymore. We want to create our own lives. We willen niet meer doodgaan, maar we willen onze eigen leven creëren. But there is going to be a moment when we all gonna die. Maar er zal een moment komen dat we allemaal zullen sterven. And that is not the happy message that I have for you guys, of course. En dat is natuurlijk niet de blijde boodschap wat ik voor u heb. But when I grew up, I always had those questions like, what is my purpose of my life? Maar toen ik opgroeide, stelde me altijd deze vraag, wat is het doel van het leven? I went to bed, I went to sleep, I was like, where do I go to when I don't wake up anymore? Ik ging naar bed en ik ging slapen en ik dacht bij mezelf, die mij kent en die mij heeft geschapen. And the same is for you. There's somebody who made you, who created you. En hetzelfde ook voor u. Er is iemand die u kent, die u hebt geschapen. Somebody that loves you, wants to get back to you. Iemand die u kent, die achter u staat. Even before I start searching for my purpose, En zelfs voordat ik begon te zoeken naar mijn doel, God was reaching out to me. God was uitreiken naar mij toe. He revealed Himself to us. Hij had zichzelf geopenbaard aan ons. And that's not only through the creation, if you look around us. En het is niet alleen maar door de schepping als u gewoon rondom u heen kijkt. If you look to your body, it's wonderfully made. En als u kijkt naar uw eigen lichaam, is het gewoon geweldig gemaakt. It's perfect in every order. There's a system behind that. Het is perfect, er is een systeem achter. The Bible says there's nothing why we can't say there is no God, because when we look around, there is a thought behind everything. En als we kijken, er is een gedachte achter alles. There is a God and a God loves us. And I want you to believe the same that I do. Ik ben hier niet om u te overtuigen om hetzelfde te geloven als ik geloof. I want to challenge you to start the journey. Want ik wil u uitdagen om de reis te beginnen. Start the journey to ask, why do I live? Begin die reis met de vragen van waarom leef ik? And I believe that if you start searching, you will find. En ik geloof als u op zoek bent dat u het zal vinden. God will reveal Himself to you when you set a step to Him. God zal zichzelf openbaren als u zelf openstelt naar hem. And when I received Jesus in my life, it changed everything. Toen ik Jezus had aanvaard in mijn leven, veranderde dat alles in mijn leven. I now know where I go to when I die. Ik weet nu waar ik naartoe ga als ik doodga. But there is more. I know where I live now. Maar er is meer, ik weet waarom ik nu leef. To live for Him and to be loved by Him. Om met hem te leven en door hem geliefd te zijn. God the Father who loves me and created me. God de Vader die van me houdt, die mij geschapen heeft. And that's why I'm standing over here to tell you guys, God loves you. En daarom sta ik hier om u te vertellen dat Jezus van je houdt.
gevangenis. And when I had a family already, I was in jail. Ik had geen uitweg meer. Mijn enigste uitweg was de dood. The only way out, I thought, was the death. En op dat moment schreef ik het uit naar God. And at a certain moment, I screamed out to God. En ik vraag aan hem. And I asked him, Als u echt bestaat en u hebt mij lief, openbaar uzelf dan. if you're really there, reveal yourself to me. Want ik wil niet meer. Because I don't want anymore. En anders hebben mijn kinderen geen moeder meer. And otherwise, my children don't have a mother anymore. En die nacht toen ik in bed lag, kwam God in mijn droom. And that night when I was laying in bed, God came in my dream. En God sprak tegen mij. And God was talking to me. Hij zei, vertrouw maar in mij, het komt goed. He said, trust me, it's going to be alright. En ik werd 's ochtends wakker. And in the morning I woke up. En die liefde die God mij die nacht gaf, kwam in mijn hart. And that love that God gave to me came into my heart. Mijn familie en mijn vrienden gaven me liefde. Ik zag het, maar ik ervoer het niet. And my family and my friends gave me love. I saw it, but I didn't experience it. Maar God is liefde en zijn liefde is bovennatuurlijk. But God is love and His love is above everything. En 's ochtends vroeg gaf God mij een Bijbeltekst. And early in the morning God gave me a Bible verse. En dat was Lucas 24. And it was Luke chapter 24. En ik had nog nooit een Bijbel in mijn handen gehad, dus ik zocht hem op. And I never had a Bible in my hand, so I searched for it. En daarin staat geschreven And it was written in there dat de steen was weggerold en dat Jezus opgestaan is uit de dood. that the stone was rolled away and Jesus Christ was rose from the dead. Hij is voor mij, hij is voor jullie vrijwillig uit liefde aan het kruis gegaan. He is for me, he is for you, for freely. He went on the cross Om onze zonden te vergeven, to forgive us the sins, maar ook om onze ziekte te genezen. but also to heal us from our sickness. Hij heeft al onze rotzooi gedragen aan het kruis. He carried everything on the cross. En 3 dagen later stond hij op uit de dood. Het is volbracht. And 3 days later he rose up from the dead. En die Bijbeltekst kreeg ik 's ochtends en dat was zo'n kracht. And that Bible verse, I got it in the morning and it was so powerful. En op dat moment wist ik, dat is God die tot mij gesproken heeft. And at that moment on, I knew that it's God that spoke to my heart. In de Bijbel staat, kom allen tot mij die vermoeid en belast zijn. Ik zal u rust geven. And the Bible says, those who are tired, come to me and I will give you rest. En ik ben naar Jezus gegaan met al mijn ellende. And I went to Jesus with all my sorrows, Met mijn depressie. with my depression, Met mijn suïcide. with my suicide, Met mijn angst en met mijn stotteren. with my fearness and with my stuttering. En Jezus nam het van mij weg.